Het Scootjesielmuseum docht voor de 24e keer de dwaren open. En dat wie wel reden voor een feestje. Alle historie van het Scootjesiel en van de scootjes, dat is hier te zien. En dat proberen wij voor de volgende generatie iedere keer weer terug te vertellen. En dat vertellen gebeurt alleen maar door vrijwilligers. We hebben er een goede 50. En dat zijn alle soorten mensen. De ene is jurist, de andere is timmerman, weer een andere is boekhouder. Maar ieder vult het op zijn eigen manier in. En ja, ik zeg altijd maar zo, vrijwilliger, daar zit het woordje willen in. En als je altijd bij een baas hebben en je houdt op en je wordt wat dwaan, dan moet je willen hebben in het vrijwilligerswerk. En dat hebben we hier. Hoe belangrijk is het Scootjemuseum voor het Scootjesiel? Ja, het is belangrijk. De mensen kennen hier alles van de geschiedenis, van de cultuurhistorie, van de pracht van het Scootjesiel, van de wedstrijden. Mensen kunnen enthousiast worden, dan gaan ze zien, dan willen ze meedoen. Dus onze bemanning wordt gerecruiteerd omdat hier de bezoekers enthousiast worden. Nou, ik ben er een keer geweest, ik vind het indrukwekkend. Want ik denk, ik heb het wel zongen, ik heb het wel meemaken, ik heb het wel lezen. En toch de zustertje, de kerst het roeken, de kerst er aankomen. Er komen hele volle mensen en dat heeft een goede reden. Het is een prachtig museum. Die vlag maar ophangen in het museum, want azen gaan ik dood en mijn kinderen geven er niks om. Maar aan het materiaal kleeft een verhaal. En deze ruimte die komt me heel bekend voor. Dan ben je op vakantie en dan mocht ik bij Paken sliepen achterin het kaboefkes zijn dan altijd. En dat we achterin een werken en dan kon er weer de bedstee in dan eigenlijk. Het gaat wel indruk maken. Zeer indruk. Ik vond het altijd een prachtig mooie vakantie. Wij zijn vanaf 30 april open en dan op mei, juni ben we dus het weekend open. En dan op juli, augustus, dan ben we alle dagen hier, behalve mandjes. En dat is dan van 1 tot 5. Waar je jong? Leimuiden, dat is een plakje in Holland, in Zuid-Holland. Net zo ver van Schiphol. Ja. En dan toch hier vrijwilliger. Wat maakt het dan hier zo speciaal? Ja, nou ja, het is de warmte. Het is gewoon warm. Het is een warm nest hier. Alle aardige mensen.